best. De man die het nieuwcommissie die zei dat er tevreden weer. Dus ik ben slager. Rietveerdigenstraining voor bestuurders die het haar rietkunsten op schroefje willen. Een workshop veiligens, een theorieles verkeersregels en als afsluiter een praktijkrit met een rietinstructeur. Uiteindelijk is het de bedoeling dat het een bijdrage levert aan de verkeersveiligheid in de hele provincie. In het sterkste deel, maar ook de boeten. Dus we hopen dat er weer mensen een beetje veiliger op de dik gaan. Zo'n cursus is net alleen nog voor de veiligers, maar ook voor de mensen die het op de dik onwis binnen. Wie een mevrouw die hier ooit een ongeluk had en die dwarde haast net de oprit naar de autodiek of de autosneldiek op. Nou, die had dus de hele morgen met een van zijn instructeurs te rieden geweest. En die had de hele tijd oefend met die instructrice. En aan het eind van de morgen wie ze al aardig bekam en dwarden ze het weer volle beter aan. Dus dat zijn dan toch hele mooie dingen. De tips die het nodig binnen krijgt van een rietinstructeur in die eigen auto op een bierriederstoel. Michel zei ik nou in de gaten krijgen dat je als je een kruising nader je even jeder inhouden moet. Dat vond ik een goede ondervinding. Maar als het over je de vierde Nou, ik heb in elk geval geleerd bij de sessie over alcohol en drugs dat het broeken van alcohol met zijn oefenbril op, hè, dat een hele noordelijke boel is. Nou, dit gaat niet goed. Ik zal dus nou tenij echt net meer een bordel op achter het stuur kroepen. Mooi staat er ook in. Ja, prima. En nou ja, Ja, oké. en voor de rest lekker rieten. Ja, best.